Goedemorgen, ik ben Koen Voedrijnen. Vandaag hebben we hier een modelbouwshow in IJsendijken. De bedoeling was eigenlijk vanuit het dorp dat er af en toe eens iets georganiseerd zou worden. En aangezien ik al jaren modelbouwer ben, heb ik dus even met wat mensen de koppen bij elkaar gestoken en gekeken of het misschien mogelijk was om hier vandaag iets te organiseren. Ik heb eerst in het dorp rondgevraagd of er mensen waren, dus heb ik dus 4 deelnemers gevonden. En dan ben ik verder in mijn vrienden- en kenniskring gaan zoeken. Ik doe die hobby zelf al 50 jaar bijna. Ben ik dus verder gaan zoeken voor meer deelnemers. Dus ik heb nu deelnemers uit Holland en Vlaanderen, zoals je aan de vlag straks kunt zien. Zelf doe ik miniatuurvrachtauto's, maar het is ook leuk om misschien eens een helikopter, een vliegtuig of iets anders te zien. Dus ik heb geprobeerd om zoveel mogelijk variatie in het geheel te brengen. En zoveel mogelijk, wat mogelijk was hier te plaatsen eigenlijk. Dus we hebben hier modelautootjes, treinen, vliegtuigen, Lego. Mensen uit België met allerlei diorama's. Er komt vanmiddag nog een meneer met stoomschepen. Moest helaas vanochtend naar de crematie toe, dus die komt pas tegen de middag. En ja, zo hebben we geprobeerd om zoveel mogelijk variatie van alles hier aanwezig te hebben. Ja, ik zag zelfs windmolens staan. Ja, die meneer die woont zelf aan de overkant en die is dus geïnspireerd door de bouwterminal in Vlissingen-Oost. Waar dus de onderdelen liggen voor een windmolenpark op zee. Ik zal eerlijk zijn, ik heb ooit een show georganiseerd in Oostburg jaren geleden. Hebben zeggen en schrijven op 1 dag 6 bezoekers gehad. Dus dan zit je echt een hele dag te kijken en dit is gewoon fantastisch als je ziet wat er hier nu al komt vandaag. Kijk op een uurtje tijd hoeveel mensen er al wezen kijken zijn dus. We hebben in het jeugdgebouw al een heleboel gezien van modelbouw. En ook in het museum Het Bolwerk is iets van modelbouw te zien. Kunt u daar iets over vertellen? Ja, daar kan ik zeker iets over vertellen. Het is zo dat er, zolang er mensen zijn geweest, is er altijd oorlog gevoerd. En heeft men zich ook altijd geprobeerd te verdedigen. En over die verdedigingswerken, daar gaat eigenlijk alles over in het museum over. Maar we beginnen dus maar bij de jaartelling. En dan hebben de Romeinen in Aardenburg een groot castellum gebouwd. Een onderdeel van heel veel van die castella. En dat is dus de eerste verdedigingsonderdeel, zou je kunnen zeggen. Dan die Romeinen die zijn vertrokken en dan komt er een periode waar we weinig over weten. Maar dan komen de aanvallen van de Vikingen en de Noormannen, hebben we allemaal op school geleerd. En daartegen ging men zich verdedigen met ringwalburgen. En het achtervoegsel burg zegt dikwijls iets over een plaats dat er zo'n burg geweest is. Bijvoorbeeld Oostburg. En aan de overkant Middelburg en Domburg enzovoort. Daarna is men dus overgegaan naar de burchten van steen, naar de kastelen. Dat kent iedereen nog wel. Een kasteel, een groot kasteel, vaak in het water, dus moeilijk te veroveren. Dat was het volgende stapje. En dan ging men dus naar de vestingbouw in de 80-jarige oorlog. En langs heel de wat nu eigenlijk ook nog de grens is, hebben er van weerskanten van de Spaanse zijde en van de Hollandse zijde van die verdedigingswerken gelegen, de overblijfselen daarvan. Daar verwijst hier het museum naar. En wanneer men hier een bezoek brengt, krijgt men ook altijd eerst een filmpje te zien over wat nu precies die vestingwerken, wat of dat precies inhoudt en dergelijke. En dan daarna heeft men er hier ook nog aan toegevoegd
een stukje van de Atlantic Wall, de bunkers die in de Tweede Wereldoorlog gebouwd zijn door de Duitsers vanaf de grens Frankrijk-Spanje tot in de Scandinavische landen. En het bijzondere van dit alles is, het is hier helemaal opgezet in Lego. En wanneer er dus hier bezoekers komen, ouderen met kinderen, dan mogen die kinderen, die mogen hier zelf met Lego ook iets van die verdedigingswerken proberen na te bouwen.